Volvo Trucks organiseerde voor een internationale persdelegatie op 29, 30 en 31 januari zijn grootste productlancering ooit in het Zweedse Göteborg. We are here at Volvo Trucks Experience Center and experiencing the launch of the new FH Aero and the new mighty 17-liter engine in the FH16 and FM low entry cab in the theory stations inside. So yeah, this is the launch time. The concept is to make the frontal area of the truck as small as possible. So what we have done with the FH area is that we have rounded the corners of the cab. So you don't see it by looking on it, but actually the frontal area is much smaller than the old truck, which then gives up to 5% in fuel saving. A part of the aero is that we remove the rear view mirrors and replace them with the cameras. And which also helps the air to flow freely around the cab. Minder weerstand en dus ook minder verbruik, maar ook een veiliger zicht op de weg. In narrow corners, the camera will move out and follow the trailer more. And then there's the FH16, which seems to be the most powerful truck available. Yes, it's the new 17.3 liter engine in the FH16. Rated at the highest rating in the industry, 780 horsepower and 3,800 newton meters. Spectaculair en 34,5 meter lang is de modulaire combinatie met de FH16 die enkel geschikt is voor de Zweedse en Finse wegen. In vergelijking met het vorige model verhuisde het Volvo-embleem opnieuw naar de onderkant, waardoor er meer plaats is voor logovermelding aan de voorzijde van de vrachtwagen. Ten slotte stelde Volvo de elektrische Zero Emission FM Low Entry voor, een krachtige vrachtwagen voor gebruik in een stadsomgeving. Door de lage zitpositie is er een veilig zicht rondom en is het bovendien erg makkelijk om vaak in en uit te stappen. Roger Alm, president van Volvo Trucks, kijkt alvast hoopvol naar een duurzame toekomst. We will continue our journey to develop our products, to have the innovation, to further improve our product offer, to further extend our ranges, to further lift down our products, to become more fossil free, to become more energy efficient, to reduce fuel consumption, to improve safety and also then improve driver comfort. Very good. Perfect driving. Thank you. You feel good? And yeah, I can keep it running. Yeah.